Op deze tongetermiddag speelt Heerenveen een oefenwedstrijd tegen Almere City. Maar geen enkele basisspeler van het eerste doet mooi. Al ben ze wel onwijzig als taskoger. En trainer Ron Jans liet de coaching oer onder het duo Henk Hedder en Jan de Jonge en zit zelf op de tribune. We zullen het hebben over de resultaten van Sportcup Heerenveen. Want de ploeg had al zo'n 20 augustus net meer verlen. En als ze de volgende 2 competitiewedstrijden ook nog winnen, dan hebben ze overwedstrijden op regen net verlen. En dat is een clubrecord. Ik wist het niet, dat het überhaupt een clubrecord zou zijn. Dus wij zijn er niet mee bezig. Nee. Jij hoort het nu net van mij. Ja. Al nog wedstrijden op regen zonder verlies. En toch is er kritiek. Want net sinds de goede resultaten houdt het voetbal net oer. Het publiek wil onvallend en attractief voetbal zien, maar Heerenveen is eigenlijk vooral een counterploeg. Je wilt natuurlijk vroeg druk zetten op de tegenstander en vooral het spel maken. Maar goed, we hebben dit seizoen ook gemerkt dat we daar nog moeite mee hebben. En dat we vooral op de counter spelen. En dat ligt ons wel erg goed met de snelheid voorin. Routinier Gerald Sibon had wel een idee over het voetbal wat Sportclub Heerenveen op dit stuit zien liet. Het is nu wel helder waar onze kracht ligt. En het is ook wel helder waar onze zwakte ligt. Dus je probeert zoveel mogelijk te verbloemen en de kracht probeert je zoveel mogelijk uit te buiten. En dat ligt momenteel niet in het meest charmante voetbal, maar wel in het effectieve. Dus dat is op een gegeven moment ook waar je dan voor gaat kiezen. Ik weet wat jij bedoelt met de kracht, want dat zijn ongetwijfeld de buitenspelers en de individuele bevliegingen van Oussama Assaidi en Narsing. Maar waar vind jij dan dat de zwakte ligt? Onze zwakte is gewoon druk naar voren uitoefenen. Kijk, en dat heeft natuurlijk ook te maken ook met het krachten dat je verspeelt in de aanval, waardoor je de verdediger natuurlijk iets minder kan brengen. En dan staan we niet goed, we schuiven niet goed door. En dan kun je beter gewoon een beetje op je af laten komen. En zorgen dat er ruimtes liggen, waardoor wij weer op ons sterk zijn. Sibon leidt de vinger op het zere plak. En dit is ook het punt dat Ron Jans nog verbeteren wil. Want Heerenveen voetballt nog lang net zoals Jans het voor eigen heeft. Al is hij het er net mee eens dat Heerenveen een echte counterploeg is. Ik ben het er helemaal niet mee eens zelfs. We willen wel, dat als je de bal verovert, dat er achter de verdedigers van de tegenstander wel iets ruimte is. Met name voor de snelheid en de acties van onze zijkanten. Maar we willen niet afwachtend voetballen. En ik vind dat met name in thuiswedstrijden dat we nog te veel fases hebben. Dat we te veel op eigen helft eigenlijk lopen. Een oorpunt dat bijdraagt onder de knappe serie is dat Heerenveen hield iets minder 10 doelpunten krijgt. In de laatste wedstrijden maar zo'n. En dat is opmerkelijk, maar zoent Jeffrey Gouwenleeuw in de basis zit, had Heerenveen net meer verlen. En shot de verdediging er volle minder kwetsbaar uit. Het is natuurlijk wel leuk om te horen, maar goed, het ligt niet alleen aan mij. Wat voeg jij toe, denk je? Ik denk dat ik wel vooral rust toevoeg aan het elftal en vooral ook achterin. En, dat straal ik misschien ook wel uit naar de anderen. Als Heerenveen de komende 2 competitiewedstrijden in RKC Waalwijk en NAC Breda wint, dan schroot Ron Jans clubskiernis maar een unieke serie. Wij willen strijden voor Europees voetbal en eigenlijk willen we dat halen. En dat vinden we veel belangrijker dan een serie doorbreken. Maar ik vind het ook wel leuk om een beetje met statistieken te werken, moet ik zeggen. En, we zijn hier wel op de goede weg, want als je ziet na 3 wedstrijden 1 punt, dat je nu, als je kijkt naar het aantal punten en naar het aantal doelsaldo, dan hebben we het hartstikke goed gedaan na die eerste 3 wedstrijden. En dat geeft ook wel aan dat wij wel kwaliteit in huis hebben. En even van de maiskrowers, Heerenveen woon ek van Almere City, met 4-1.